Waar we het nu over gaan hebben is de regenbooglegpatroonmethode. Heel mondvol, maar ik wil zeggen, dit vind ik echt een hele leuke reading. Hele leuke methode, omdat het echt gaat over wat jij echt wil. Wat zijn je wensen en wat wil je heel erg graag? Zelfs al weet je het niet of weet je het niet zo goed, kan je deze regenboogmethode gewoon ook gaan leggen. Ditmaal, bij deze methode althans, hoef je geen vraag te hebben. Het kan zijn dat het wat moeilijker voor je wordt om dan alles te gaan lezen. Maar het kan ook zijn dat je denkt, oh, wacht eens even, volgens mij gaat het daar en daar om. En dat klopt, ik wil gewoon heel graag dat en dat bereiken. Dus deze gaat erover van, oké, wat vind je belangrijk? Wat zijn je wensen? Wat zijn je dromen? Nou, dat is eigenlijk waar het heel erg om gaat. En natuurlijk over van, wat zou je kunnen doen om die wensen en die dromen echt uit te gaan voeren? Dus dat ze echt ook uit gaan komen. Mooie reading. De reading bestaat uit 6 kaarten en dan ga ik je nu vertellen hoe en wat. Wat je wel gaat doen is schudden. Je hebt natuurlijk geen vraag, wat natuurlijk vreemd is. Althans, voor mij is dat best wel vreemd. Ik heb altijd vragen. Oh, er valt wel eentje uit. Als er nou echt eentje uitvalt, wat meteen al gebeurt, dan betekent het, en het valt er zo uit, dat er ook een nieuw begin aan kan komen. Maar die gaan we even onthouden. Stoppen we wel terug, want wie weet heb je die dadelijk, dat je die ook echt trekt. Je gaat dus schudden, net zo lang totdat je denkt, nu is het goed. Je kan ze ook wassen, hoeft niet, mag wel. Wat ik wel anders ga doen, omdat ik het gewoon zo voel en het ook anders wil doen. Hier zeggen ze kaart 4 moet op zijn kop liggen, of dat is de bedoeling. Maar ik laat het gewoon aan de kaarten zelf over. En ik moet ook zeggen, ik heb ze natuurlijk gewassen. Dus bij mij zitten de ook kaarten sowieso andersom in. Dat. Kaart 1 die komt dus zo. Kaart 2 komt daar boven. Kaart 3 komt daar weer boven. Kaart 4 die komt hier. Kaart 5 die komt weer onder de heer. Hey, zie je? Daar komt weer terug. En kaart 6 die komt in het midden. Nou, goed. Je ziet al een heer en je ziet al een dame. En dan is de dame natuurlijk een andere dame dan dat jij zelf bent. Als jij zelf deze reading doet. Goed, kaart 1. Deze kaart beschrijft wat voor soort verlangen je hebt. Nou, wat je eigenlijk wil is niet meer pingpongen. Ik zal even laten zien. Je wil niet meer pingpongen tussen bepaald soort werk. En dat je altijd maar op zoek bent naar werk. En bedenkt wat voor werk je leuk vindt. En altijd maar afwachtend bent van gaat het lukken, gaat het niet lukken. Hoop hebben, angst hebben. En tussen die hoop en die angst maar heel de tijd lopen zweven. Dat is eigenlijk wat jij sowieso niet meer wil. Maar wat jij dus wil, daar gaat het nu natuurlijk om, is dat daar een einde aan komt. Dus jij wil dat je daar niet meer bang voor hoeft te zijn. En dat je gewoon echt denkt, ja, ik wil gewoon nu dat het leven wat makkelijker wordt. Dus wat jij wil is stabiliteit. Dat wil je. Kaart nummer 2. Nou, dat is dus deze. Toevallig ook weer een Expanded Lenormand kaart. Wat is voor jou de kracht? Dus de kracht om echt gaan realiseren wat je wil. De focus. Echt overal de focus op leggen. En bedenken, oké, dat wil ik echt. Dat wil ik doen met mijn hart. Dat vind ik fijn. Daar word ik blij van als ik het doe.
betreft werk zijn, het kan betreft van alles zijn, vriendinnen, relatie. Dan kan je het allemaal natuurlijk globaal opzoeken. En dan hebben we natuurlijk kaart nummer 3. Die ligt natuurlijk bovenaan, want dat hebben we net zo gedaan. Ja, wat houdt jou tegen? Wat houdt jou tegen? Dat is eigenlijk wat belemmert jou in het niet kunnen realiseren van jouw dromen. Dus wat belemmert jou dat je je dromen niet kunt realiseren? Nou, de stagnatie. Gewoon de stagnatie van de groei. Dus gewoon van, nee, dat belemmert mij. Ik weet niet hoe ik het moet doen, want ik zie het echt als een blokkade. Want hoe moet ik groeien in het werk of wat ik leuk vind? Hoe kan ik daar dan in groeien? Dat is eigenlijk meer, is er groei? Bestaat er groei? Of lukt het zoals gewoonlijk niet? Dat dit ook niet lukt. Omdat dit ook niet gaat groeien. Dat is eigenlijk de belemmering. Dus de belemmering zit meer in je hoofd. In je hoofd. Want ik zie niet dat dit een kaart is van extern, maar echt van intern. Dus dat je eigenlijk zelf degene bent die deze blokkade veroorzaakt. Want jij bent degene die denkt, hé, dat kan weer niet gaan lukken, want dat is een blokkade. Nou, dan hebben we natuurlijk kaart 4. Nou, ze zeggen normaal, die moet je op zijn kop doen, normaal. Ik laat het er gewoon van afhangen of die kaart op zijn kop valt of niet. Nou, in dit geval valt hij niet op zijn kop. Nou ja, wat moet je loslaten wat je achter kunt laten? Dus wat laat je los? Nou, er staat in dit geval, het kan weer mee te maken hebben met een relatie van die man, die moet je loslaten. Dat is, dat is eigenlijk het ding. Als het gaat dus over de liefde, over romantiek. Gaat het over financiën, is misschien ook weer iemand in het spel. Dat je dan denkt, oké, diegene moet ik loslaten. Of werk, kan ook een werkgever zijn of een werknemer of wat dan ook. In ieder geval een bepaalde man in jouw omgeving die jij gewoon moet loslaten. Om zeg maar dat achter je te kunnen laten of daar in ieder geval niet meer aan te denken. Omdat diegene toch die invloed niet meer heeft, laat ik het zo zeggen. Dan hebben we natuurlijk kaart 5. En dat is deze. En deze die sprong er net al uit, hè, de lijkkist. Die sprong er natuurlijk net al uit. Dat is ook heel erg grappig dat die kaarten bij mij tegenwoordig uitspringen. Nou, die beschrijft dus waar ben je op dit moment mee bezig in de realiteit. Waar je mee bezig bent is dingen achter je te laten en nieuwe dingen te proberen. Dus je bent echt dingen achter aan het laten, maar ook dingen aan het proberen. Dat is eigenlijk een beetje dubbel. Hij sprong er net uit, dus hij is echt mega belangrijk. Dingen achter je laten, maar ook dingen ontdekken en dat er ook weer dingen op je pad komen. Laat ik het zo zeggen. Dus, maar daar ben je ook op het moment echt wel mee bezig in het hier en nu. Dus hoe kan ik zo goed mogelijk toch weer de draad oppakken. En dat geldt dus kan voor alles zijn. Hè? Jij weet precies waar die kaart over gaat of waar het thema over gaat. Want op een gegeven moment, dan wijst zich dat vanzelf. En als laatste, de blonde dame. Die beschrijft hoe je op dit moment het beste bezig zou kunnen zijn in de realiteit. Nou, dat is een hele mooie kaart. En ook heel mooi gezegd. Dus hoe kan je het beste zijn en de beste dingen doen in de realiteit? Door hulp te vragen aan een blonde dame. Nou, nee, hoeft niet per se. Ik maak een grapje natuurlijk. Maar wel om hulp te gaan vragen aan een dame die jou nader aan het hart staat. Of aan verschillende mensen, dames, die jou nader aan het hart staan. Die jou kunnen helpen je droom te verwezenlijken. En dat kan zijn door middel met een samenwerking. Zoals ik bijvoorbeeld zelf aan het denken ben. En nu is dat natuurlijk weer over mijn werk. Dus wat mij betreft zou het over werk kunnen gaan. Dat ik ga uitbreiden met andere dames. Om zeg maar het netwerk veel meer te gaan verwezenlijken. Dus dat is een hele mooie kaart. Als het met de liefde te maken heeft, gaat ook weer van vraag raad aan een dame, aan een andere dame. En ook voor financiën en voor wat dan ook. Dus vraag raad aan een andere dame. Of aan een dame als jij een heer bent. Dat kan natuurlijk ook. Dus al met al
kan je gewoon dit allemaal opschrijven voor jezelf om daarvan te leren. En dan zo langzamerhand denk je, oké. Nou is dit best wel een diepgaande reading. Hè? Dat is niet zomaar een reading, dat is best wel, je komt daar jezelf best wel tegen. Je wensen en je dromen en je verlangens en hoe je dat het beste zelf kunt gaan oplossen of aan kunt gaan werken. Daarom zegt deze reading, deze specifieke legpatroon, zegt: doe deze reading niet al te vaak. Eens per 3 maanden. Dat is ongeveer globaal hoe je het kan doen. Dus niet te veel deze reading doen. Dus al met al, dit zijn je verlangens. Dit zijn je verlangens. Dit beschrijft voor jou wat jouw kracht is om die verlangens te realiseren, om dat zelf zeg maar in gang te gaan brengen. Dan hebben we kaart 3, die beschrijft voor jou wat het hoogste obstakel is, hè? Wat jou het meeste belemmert. Nou, in dit geval is eigenlijk de obstakel zit in jezelf. Dat is eigenlijk altijd wel het mooiste, want dan kun je er zelf het beste iets aan doen. Aan de andere kant begrijp ik ook wel dat het misschien het moeilijkste is, want jij bent degene die dat balletje echt kan gaan doen rollen en niet iemand van buitenaf. Goed, kaart 4. Ja, eigenlijk zeggen ze, die moet je op zijn kop doen, maar ik heb daar niet voor gekozen. Dus die beschrijft, wat laat je los? Wat moet je loslaten? Loslaten en niet meer aan denken, laat ik zo zeggen. Kaart 5 beschrijft hoe je op dit moment bezig bent in de realiteit. En kaart 6 beschrijft hoe je op dit moment het beste bezig zou kunnen zijn. Dus links, kaart 5 zegt, oké, zo ben ik bezig. Dat is deze kaart. En deze kaart 6 zegt, nou, je zou je meer kunnen focussen op wat deze kaart zegt. Begrijp je? Dus dat is wel een verschil. Nou goed, ik vond hem heel leuk. Ik vind hem heel leuk om te leggen. En bijzondere legging. Ik moet ook zeggen, deze legging heb ik zelf nog nooit gedaan. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Dus laat me even weten in de comments wat je ervan vindt. Het gaat natuurlijk niet over readings, dat snap je wel. Maar ik ben wel heel benieuwd of je hem al gaat gebruiken ook echt. Dat je deze video hebt gezien, dat je ook echt denkt, ja, ik ga hem echt gebruiken. Laat dan in de comments weten van hoe je hem vindt en of hij jou bevalt. En of je ook denkt van, nou, ik heb er wat aan en aan de antwoorden van hoe ik zelf dingen kan veranderen. Goed, ik ben benieuwd en ik hoor het graag van jullie.